Tony Gregorius eindelijk voor het eerst in 15 jaar hulde, vielen zijn tranen op de snuit van een blinde paard, dat niet alleen het leven van een dakloze had veranderd, maar ook de ware blindheid van een miljonair had onthuld die dacht alles te zien. 3 maanden voordat Mamon van overgave, liep Gregorius door de marmeren gangen van zijn villa in Schravenhage, plannen smeden voor zijn meest uitgekiende Grap. De 50-jarige zakenman, eigenaar van een fortuin opgebouwd uit paardenstallen, onroerend goed en logistieke bedrijven, had een eigenaardige en rede hobby, de ellende van anderen veranderen, in vermaak voor zijn sociale kring. Het was een dinsdagochtend toen zijn staalmanager belde met nieuws dat voor een normaal persoon verdrietig zou zijn. Een van de recent aangekochte paarden, een Arabisch volbloed met een kastanjebruine vacht, was volledig blind aangekomen vanwege de mishandeling op de vorige boerderij. Het dier dat door de verzorgers al Brown was genoemd vanwege zijn imposante voorkomen, zelfs in tegenspoed, zou een verlies van o 50 betekenen. Maar Gregorius zag geen verlies. Hij zag een kans, een blind paard, mompelde hij, terwijl hij aan zijn gouden ring draaide en een duivels idee vorm kreeg. Wat een kennereis cadeau voor iemand die niets te verliezen heeft. Die avond, tijdens een diner in zijn exclusieve club, presenteerde Gregorius zijn nieuwe streek aan zijn vrienden. Het waren allemaal mannen zoals hij rijk verveeld en verslaafd aan het gevoel van superioriteit dat ze ervoeren bij het belachelijk maken van minder fortuinlijken. Ze hadden een spelletje dat ze komische liefdadigheid noemden. Ze streden om te zien wie iemand op de meest absurde manier kon helpen door genante situaties te creëren om vervolgens te lachen om de naïviteit van anderen. Stel je het gezicht van die arme man voor als hij ontdekt dat hij een paard heeft gekregen dat niet kan zien, lachte Gregorius, terwijl hij een stuk biefstuk afsnijdt. Hij zal denken dat hij de loterij heeft gewonnen, totdat hij probeert erop te rijden. Het lachen weerklonk door de privézaal, maar er hing iets anders in de lucht die avond. Misschien was het de wijn, misschien de vloeiende behoefte van Gregorius om zijn eigen eerdere vreedheden te overtreffen, maar hij voelde dat deze krap speciaal moest zijn. Hij moest het perfecte slachtoffer vinden. Toen herinnerde hij zich Oscar. Oscar Mendes was ongeveer een jaar eerder op straat verschenen in het centrum van de stad, toen Gregorius eraf en toe langs reed op weg naar vergaderingen. De 50-jarige man stond altijd op dezelfde plek, in brakeligend terrein, vlak bij de brug, waar hij een onderkomen had geïmproviseerd met zeilen en karton. In tegenstelling tot andere daklozen, die Gregorius al eerder in zijn spelletjes had gebruikt, behield Oscar een waardigheid die de miljonair irriteerde. Zelfs in zijn situatie groette de man voorbijgangers, hielp hij andere behoeftigen en vroeg hij nooit opdringerig om geld. Er was iets in Oscars houding dat Gregorius diep irriteerde. Misschien was het het feit dat de man, zelfs nadat hij alles had verloren, zijn menselijkheid niet had verloren. En dat was, voor iemand die geloofde dat geld het enige was, dat winnaars van verliezers scheidde, in persoonlijke belediging. Oscar was niet op straat geboren. 7 jaar eerder was hij eigenaar geweest van een kleine autowerkplaats in het binnenland van Nederland. Getrouwd met Mirjam gedurende 20 jaar, vader van een tienerzoon genaamd Robert, zijn leven was eenvoudig maar vol. Hij stond vroeg op, werkte met zijn handen, ging naar huis waar hij werd verwelkomd met de glimlach van zijn vrouw en de schoolprestaties van zijn zoon. De ondergang begon met de plotselinge dood van Mirjam door een longembolie. Oscar, kapot van verdriet, begon te drinken om de pijn te verdoven. 6 maanden later stierf Robert bij een motorongeluk. Hij was van school aan het komen, toen hij werd aangereden door een dronken automobilist. In minder dan een jaar had Oscar zijn hele reden tot leven verloren. De werkplaats, zonder de eerdere toewijding, begon te faillieten. Klanten vertrokken, medewerkers vroegen ontslag, en de schulden stapelden zich op.
Oscar verkocht alles wat hij had om zijn verplichtingen na te komen, maar het was niet genoeg. Alcohol was zijn enige metgezel geworden, en dat was een slechte financiële adviseur. Toen hij zijn huis verloor, had Oscar nergens meer naartoe te gaan. Zonder nabije familie en met de weinige vrienden die zich saamden voor de situatie, liep hij door de straten met een oude rugzak en de kleren die hij aan had. Aanvankelijk geloofde hij dat het tijdelijk zou zijn. Hij zou een baan vinden, in kamer huren, zijn leven heropbouwen. Maar de wereld is niet vriendelijk voor mannen van middelbare leeftijd, zonder vaste woonplaats. Afgewezen bij tientallen sollicitatiegesprekken, vernederd door overbelaste maatschappelijk werkers en genegeerd door de verre familie die hem beschouwde als een mislukking, accepteerde Oscar geleidelijk zijn nieuwe realiteit. De straten werden zijn thuis en hij leerde de regels van het overleven, waar hij voedsel kon vinden, welke plekken veilig waren om te slapen, hoe hij zich kon beschermen tegen de kou en de regen. Maar Oscar bewaarde iets wat het leven hem niet had kunnen afnemen, zijn vermogen om het lijden van anderen te zien en te proberen te verlichten. Zelfs zonder iets te hebben, deelde hij het weinige wat hij had met andere daklozen in nog slechtere omstandigheden. Hij troostte wie heelde, beschermde wie zwakker was, en hield een vlam van hoop in stand die hij zelf niet begreep waar die vandaan kwam. Het was een bewolkte donderdag in juni, toen Gregorius besloot zijn plan in actie te brengen. Hij droeg een eenvoudiger pak, pakte zijn minder opvallende Mercedes en reed naar de paardenstal om Brown op te halen. Het paard, zelfs blind, was majestueus. Zijn kastanjebruine vacht glansde door de zorg die hij kreeg, en zijn gespierde bouw toonde zijn edele afkomst. Alleen zijn ogen, glazig en zonder focus, toonden zijn handicap. Vandaag zul je je nieuwe eigenaar ontmoeten, zei Gregorius tegen het dier terwijl hij het in de bus laadde. Een man die je net zo zal waarderen als jij je nieuwe leven zult waarderen. Het sarcasme druipte van elk woord. Toen hij aankwam bij het braakliggende terrein, waar Oscar meestal verbleef, vond Gregorius de man naast een klein kampvuur zitten, naar de dansende vlammen kijkend. Er was iets meditatiefs aan die scène dat de miljonair bijna deed aarzelen. Bijna. Goedemiddag, zei Gregorius, in valselijk hartelijke toon aannemend. U bent Oscar, toch? Ik heb van u gehoord. Oscar keek op, verrast. Het was niet gebruikelijk dat goed geklede mannen hem op zijn adres bezochten. Jazeker, meneer, kan ik u ergens mee helpen? Het beleefde antwoord irriteerde Gregorius. Hoe kon iemand in zo'n armoede hulp aanbieden? Eigenlijk ben ik iets voor u komen brengen. In cadeau. Toen bracht Gregorius Brown uit de bus. Het paard, zelfs zonder te zien, leek de verandering van omgeving te voelen. Zijn neusgaten verwijden zich, nieuwe geuren opvangend, en hij blies zachtjes. Dit paard is nu van u, kondigde Gregorius aan, zijn lachen nauwelijks onderdrukkend. Een volbloed Arabier moet wel een paar €1000 waard zijn makkelijk. Oscar stond langzaam op, niet wetende wat hij zag. Hij naderde het dier voorzichtig, zijn hand uitstrekkend om zijn snout aan te raken. Brown bewoog niet, maar zijn neusgaten trilden bij de zachte aanraking. Meneer, dat is erg genereus, maar waarom doet u dit? Vroeg Oscar, oprecht verbaasd. Laten we zeggen dat het mijn manier is om iets terug te doen voor de gemeenschap, antwoordde Gregorius, genietend van elk moment van de situatie. Er is alleen een klein detail dat ik vergat te vermelden. Hij is, hoe kan ik het zeggen, een beetje anders. Toen begreep Oscar het. Hij bewoog zijn hand voor de ogen van het paard, stak een aansteker aan bij het gezicht van het dier. Brown reageerde niet op enige visuele prikkel. Hij was volledig blind. Gregorius verwachtte teleurstelling te zien, misschien woede. Hij verwachtte dat Oscar zou schreeuwen, zou klagen over de wrede graf. Maar wat hij zag was iets wat niet in zijn berekeningen zat, begrip. Ah, begrijp ik, zei Oscar zachtjes, Browns nek aaiende. Jij en ik hebben iets gemeen toch, maatje?
De wereld vindt dat we nergens goed voor zijn. De reactie overviel Gregorius. Waar was de vernedering, de opstand, de wanhoop die zijn verhalen in de club zou voeden? Nou, stotterde de miljonair, ik hoop dat jullie elkaars gezelschap prettig vinden. En hij ging weg lachend, maar het was een geforceerd gelach. Er was iets in Oscars sereniteit dat hem verontrustte. Die avond, alleen op het braakliggende terrein met een blind paard, stond Oscar voor een monumentaal praktisch dilemma. Hoe moet hij voor zo'n dier zorgen zonder middelen, zonder geschikte schuilplaats, zonder veterinair kennis? De logica zei dat hij het cadeau moest weigeren. Iemand moest zoeken die beter voor Brown kon zorgen. Maar toen hij in de lichtloze ogen van het paard keek, zag Oscar een reflectie van zichzelf. Twee wezens die door de wereld werden afgewezen, beschouwd als onbruikbaar, verenigd door toeval en de vreedheid van anderen. Weet je wat, Brown, zei hij, de naam gebruikend die hij Gregorius had horen noemen. Misschien kunnen we elkaar wel helpen. Jij geeft me gezelschap, ik geef je bescherming. Het wordt niet makkelijk, maar wanneer waren onze levens makkelijk? Gedurende de eerste dagen gebruikte Oscar al zijn creativiteit en overlevingservaring om zijn geïmproviseerde onderkomen aan te passen aan de behoeften van Brown. Met hout uit containers en zeilen, die door lokale winkeliers werden geschonken, bouwde hij een grotere structuur die het paard tegen regen en wind kon beschermen. De voting was no groter uitdaging. Oscar deelde zijn eten met Bruin, maar wist dat het niet genoeg was. Hij begon door de stad te zwerven op zoek naar restjes kronten en fruit emerius. Markten, restjes brood bij bakkerieën. Alles wat zijn nieuwe metgezel kon voeden. Tijdens deze expedities begon er iets onverwachts te gebeuren. Mensen merkten Oscar op een andere manier op. Een man die voor een blind paard zorgde in de straten trok de aandacht op een manier die een eenvoudige dakloze niet kon. De eerste was een 8-jarig meisje genaamd Sophia, die elke dag langskwam op weg naar school. Ze stopte om Brown te bekijken en vroeg haar vader waarom het paard haar niet aankeek. Toen Oscar uitlegde over de blindheid van het dier, kwam Sophia de volgende dag terug met een wortel die ze aan haar moeder had gevraagd. Voor het paardje, zei ze de kleine wortel aanbieden. Mijn oma zei dat wortels goed zijn voor de ogen. Oscar nam het cadeau aan met tranen in zijn ogen. Hoe lang had hij geen oprecht gebaar van vriendelijkheid meer ontvangen? Al snel begonnen andere kinderen te verschijnen. Daarna kwamen de ouders, nieuwsgierig naar dat vreemde duo. En Rashorse, die verzorgd werd door een dakloze, was een verhaal dat interesse en geleidelijk aan mededogen wekte. Toen verscheen Camila Ferreira in hun leven. Camila was een 35-jarige dierenarts, die werkte in een kliniek in de buurt. Ze had van Oscar en Brown gehoord via een klant die langs het braakliggende terrein was gegaan en gefascineerd was geraakt door de situatie. Als vrijwilliger bij verschillende dierenbeschermingsorganisaties besloot Camila te onderzoeken. Toen ze op een zaterdagochtend aankwam, vond ze Oscar Brown borstelen met een oude borstel die hij in de vuilnisbak had gevonden. De zorg, het geduld, de duidelijke genegenheid tussen mens en dier maakten een diepe indruk op haar. Dag, zei ze, langzaam naderend. Ik ben dierenarts. Mag ik uw paard onderzoeken? Oscar aanvankelijk wantrouwig. Hij wist dat autoriteiten hem van Brown konden scheiden. Kalmeerde geleidelijk aan bij Camila's oprechte bezorgdheid. Ze onderzocht het dier zorgvuldig, controleerde zijn algemene gezondheid, analyseerde de beschadigde ogen. Hij is goed verzorgd, concludeerde ze. Verrast. Gezien de omstandigheden, doet u een uitzonderlijk goed werk. Hij is alles wat ik heb, antwoordde Oscar eenvoudig. En ik ben alles wat hij heeft. Die zin raakte Camila diep. Die avond kon ze niet stoppen met nadenken over de situatie. Een dakloze man die elke gram van zijn energie en beperkte middelen wijde aan de verzorging van een dier dat iedereen een last zou noemen.
Het was een les in onvoorwaardelijke liefde, die de meeste mensen nooit leren. Toen nam Camilla een beslissing die alles zou veranderen. Zij maakte een foto van Oscar en Brown, met zijn toestemming, en schreef een ontroerende tekst over het verhaal dat ze had ontdekt. Ze postte het op haar sociale media, met de hashtag #blind Paard dakloze man, en vroeg de community om hulp voor deze twee wezens, die elkaar hadden gevonden in de ellende. De post ging viraal op een manier die niemand had verwacht. Binnen 24 uur was het verhaal duizenden keren gedeeld. Mensen uit de hele stad, later uit de hele provincie, begonnen zich te mobiliseren. Donaties van voer, bouwmaterialen, dekens en dierenartsmiddelen stroomden binnen. Vrijwilligers boden aan om een betere schuilplaats voor Brown te bouwen. Elk verhaal was een les in menselijkheid, die zijn leven van privileges hem nooit had geboden. Het moment van grootste transformatie kwam 6 maanden na dat eerste bezoek. Project Brown was zo gegroeid dat het een groter terrein en een geschiktere structuur had gekregen. Het was verhuisd en alle vrijwilligers hielpen met het vervoeren van de materialen. Gregorius droeg een zak voer toen hij struikelde en viel, waardoor het voer over de grond verspreid werd. In andere tijden zou hij tegen iemand hebben geschreeuwd, iemand anders de schuld hebben gegeven, zijn positie hebben gebruikt om elke gene te voorkomen. Maar op die dag lachte hij gewoon om zichzelf en begon hij de verspreide korrels op te rapen. Overkomt iedereen wel eens, zei Oscar boekend om te helpen. 1 jaar geleden had ik iemand ontslagen daarvoor, gaf Gregorius toe. En vandaag leer ik dat zelfs een miljonair kan struikelen. Oscar glimlachte. Weet je wat het verschil is tussen struikelen en vallen? Wat, als je struikelt, sta je weer op. Als je valt, moet iemand je helpen opstaan. Jij hebt je leven lang gestruikeld en gedacht dat je viel. Die avond in de nieuwe ruimte van het project vond een kleine openingsceremonie plaats. Niets formeels, alleen de vrijwilligers, enkele buurtbewoners, en natuurlijk Osorio en Brown als belangrijkste gasten. Camilla, die een goede vriendin van Osorio was geworden en veterinair coördinator van het project, hield een korte toespraak. Deze plek is ontstaan uit een daad van vreedheid, die is veranderd in een symbool van hoop. Het bewijst dat onvoorwaardelijke liefde elke situatie kan veranderen, hoe moeilijk die ook lijkt. Ze keek Gregorius recht in de ogen en het bewijst dat het nooit te laat is om te kiezen voor een beter mens te zijn. Gregorius zei niets, maar glimlachte voor het eerst in maanden. Een echte glimlach, niet de berekende glimlach die hij gebruikte tijdens onderhandelingen of sociale bijeenkomsten. Terwijl iedereen die avond afscheid nam, naderde Gregorius Brown nog een laatste keer. Het paard dat hem al kende aan zijn gehoor en stem, drukte zijn snout tegen zijn hand. Dank je wel, maatje, fluisterde Gregorius. Jij hebt me laten zien. Osorio, die de laatste spullen opruimde, hoorde het. Hij heeft die kracht wel degelijk. Brown ziet met zijn hart, en zijn hart is te groot om wrok te koesteren. Hoe heb je dat geleerd? Vroeg Gregorius. Door alles te verliezen, antwoordde Osorio eenvoudig. Als je niets meer te beschermen hebt, is er ruimte over om lief te hebben. 2 jaar later was Project Brown een nationaal referentiepunt geworden op het gebied van sociale reïntegratie en dier-assisted therapie. Wat begon als een geïmproviseerd onderkomen voor een blind paard, was uitgegroeid tot een compleet centrum dat tientallen kwetsbare mensen hielp, altijd met Brown als het symbolische hart van het project. Gregorius had 2 van zijn huizen verkocht om de uitbreiding te financieren, maar niet als een groot gebaar van liefdadigheid. Hij stond erop dat niemand de herkomst van de middelen wist en prefereerde dat het geld via anonieme donaties binnenkwam. Hij had van Osorio geleerd dat ware vrijheid geen publiek nodig heeft. Zijn persoonlijke leven was ook drastisch veranderd.
De villa werd verkocht en hij verhuisde naar een eenvoudig appartement in de buurt van het project. Niet uit financiële noodzaak, hij was nog steeds rijk, maar omdat hij ontdekte dat kleinere ruimtes beter bij de persoon pasten die hij aan het worden was. Oude vrienden van de exclusieve club troffen hem af en toe op straat en maakten sarcastische opmerkingen over zijn liefdadige fase. Gregorius luisterde zwijgend, denkend aan de tijd dat hij zelf zo dacht over mensen die zich inzetten voor sociale doelen. Mis je het oude leven niet? Vroeg Robert Alvarez hem op een keer. Hij was een stille supporter van het project geworden, nadat hij getuige was geweest van Gregorius' transformatie. Ik mis sommige dingen, gaf Gregorius toe, terwijl hij Brown zag grazen in het kleine weiland dat ze voor hem hadden aangelegd. Ik mis de eenvoud van me nergens om te bekommeren. Het was makkelijker, maar het was geen leven. En nu wel, nu slaap ik wetende dat Brown goed verzorgd wordt, dat Osorio een veilige plek heeft om te wonen, dat andere mensen hier hebben gevonden wat ze zochten. Het is ingewikkelder, arbeidsintensiever, duurder, maar het is een echt leven. Osorio, die nu in een klein huis woonde, dat achter het project was gebouwd, was een gerespecteerde figuur in de gemeenschap geworden. Zijn verhaal inspireerde andere daklozen om te geloven in de mogelijkheid van wederopbouw en hij werd vaak uitgenodigd om op scholen, universiteiten en evenementen te spreken over overwinning en veerkracht. Maar hij vergat zijn oorsprong nooit. Elke avond, nadat de bezoekers weg waren en de vrijwilligers afscheid hadden genomen, bracht Osorio tijd door met Brown, borstelde zijn vacht, praatte over de dag en hield de intimiteit in stand die was ontstaan in de eerste moeilijke dagen op het braakliggende terrein. Je weet dat je veel levens hebt veranderd, toch? Zei Osorio tegen het paard op zo'n rustige avond. Vooral die van mij en Gregorius, twee verloren mannen die je hebt geholpen jezelf te vinden. Brown antwoordde met een zachte hoofdknik, alsof hij elk woord begreep. Het was op zo'n avond, toen de herfst de bladeren goudkleurig schilderde, dat Gregorius later dan gewoonlijk aankwam. Hij had de dag doorgebracht in vergaderingen, om een forse meewerking met een universiteit te proberen, te realiseren, voor een onderzoeksprogramma naar equintherapie met gehandicapte dieren. Hoe was het? Vroeg Osorio, die nog steeds in de stal was. Ingewikkeld, zuchtte Gregorius, en borstel pakte en begon te helpen met Brown. Ze willen data, statistieken, wetenschappelijke bewijzen. Hoe bewijs je wetenschappelijk dat een blind paard een man kan leren zien? Osorio lachte, dat hoef je niet te bewijzen. Je hoeft het alleen maar te laten zien. Neem ze hier mee naartoe, laat ze Brown ontmoeten, laat ze praten met de mensen die het project bezoeken. Het hart overtuigt meer dan welke statistiek dan ook. Het was die eenvoudige wijsheid van Osorio die Gregorius bleef verrassen. De man die alles had verloren, had een begrip van de menselijke natuur gekregen, dat geen enkele faculteit of zakelijk boek kon leren. Osorio, zei Gregorius, na een moment van stilte, heb je me echt vergeven? Wat? Vergeven. Die oorspronkelijke reedheid. Het feit dat ik je als een grap gebruikte. Osorio stapte met het borstelen van Brown en keek Gregorius recht in de ogen. Wil je de waarheid weten? In de eerste dagen toen ik je ware bedoelingen ontdekte, was ik boos. Niet op mezelf, maar op hem. Zei hij wijzend naar Brain. Ik dacht, hoe kan iemand een gewoon dier gebruiken als instrument van vernedering? En wat is er veranderd? Ik realiseerde me dat jouw wreedheid meer over jouw pijn zei dan over jouw slechtheid. Gelukkige mensen hoeven anderen niet te kleineren om zich belangrijk te voelen. Jij was net zo verdwaald als ik, maar je wist het niet.
Gregorius voelde opnieuw die beklemmende pijn op de borst die de afgelopen jaren vertrouwd was geworden, niet van pijn maar van dankbaarheid voor Osorio's diepe begrip. Jij bent een beter mens dan ik ooit zal zijn, zei hij zachtjes. Er zijn geen beter of slechtere mensen, antwoordde Osorio. Er zijn mensen die ervoor kiezen om te groeien ondanks hun moeilijkheden, en mensen die ervoor kiezen om anderen te kleineren vanwege hun eigen problemen. Het goede nieuws is dat we altijd van keuze kunnen veranderen. Op dat moment deed Brian iets wat hij zelden deed. Hij kwam op eigen initiatief naar Gregorius toe en legde zijn hoofd tegen zijn schouder. Het was een eenvoudig gebaar, maar vol betekenis. Het paard dat was aangekomen als instrument van een wrede grap, bood nu troost. Hij heeft je vergeven voordat je überhaupt om vergiffenis vroeg, merkte Osorio op. Dieren zijn zo, ze koesteren geen wrok uit het verleden, ze leven alleen in het heden. Misschien is dat waarom ze ons zoveel over onvoorwaardelijke liefde kunnen leren. De drie zaten daar in stilte, twee mannen wier leven gebroken en op verschillende manieren herbouwd was, en een blind paard dat de verbindende factor was geworden van een transformatie die niemand van hen had gepland. Maanden later werd de samenwerking met de universiteit goedgekeurd, en Project Brain werd een baanbrekend onderzoekscentrum voor dierondersteunde therapie bij mensen met een beperking. Onderzoekers kwamen vanuit het hele land om te begrijpen hoe een blind paard zo'n significante therapeutische impact kon hebben. Maar het antwoord was daar, simpel en duidelijk voor wie het wilde zien. Brian leerde dat fysieke beperkingen de waarde van een wezen niet bepalen, dat liefde geen ogen nodig heeft om te zien, dat het ware zien vanuit het hart komt. Op een lenteochtend 3 jaar na die eerste ontmoeting op het braakliggende terrein, kwam er een jonge vrouw aan bij het project vergezeld van een jongen van ongeveer 8 jaar oud. De jongen droeg een zonnebril en had een witte stok, hij was slechtziend. Ik heb gehoord van een speciaal paard dat hier woont, zei de moeder tegen Camilla, die hen ontving. Mijn zoon heeft moeite met het accepteren van zijn blindheid. Ik dacht dat misschien, natuurlijk, glimlachte Camilla, laten we Brian ontmoeten. Toen ze bij de stal aankwamen, troffen ze Osorio en Gregorius aan die samen de stal aan het schoonmaken waren. Een scène die 3 jaar eerder ondenkbaar zou zijn geweest. De jongen was in eerste instantie verlegen, maar toen Osorio over Brian vertelde en hem uitnodigde om dichterbij te komen, gebeurde er iets magisch. De jongen stak zijn kleine hand uit en raakte de snout van Brian aan. Het paard bleef stilstaan, alsof het belang van dat moment begreep. Toen legde het zachtjes zijn hoofd tegen de borst van de jongen. Hij kan me niet zien, hè? Vroeg de jongen. Nee, antwoordde Osorio, maar hij kan voelen dat jij speciaal bent. Hoe doet hij dat, dat hij niet verdrietig wordt? Weet je wat ik denk? Zei Osorio, terwijl hij naast de jongen op zijn knieën ging zitten. Ik denk dat hij ontdekt heeft dat er veel manieren zijn om de wereld te zien, met je handen, met je hart, met de genegenheid die je krijgt van mensen die van je houden. De jongen dacht even na, is hij gelukkig? Wat denk jij? Vroeg Gregorius, zich bij het gesprek voegend. De jongen observeerde, of beter gezegd voelde, Brian een paar minuten lang. Het paard was kalm, ademde rustig, duidelijk op zijn gemak bij de aanwezigheid van iedereen. Ik denk het wel, hij lijkt vredig. Dus je hebt zijn geheim ontdekt, glimlachte Osorio. Toen de moeder en zoon een uur later weggingen, lachte de jongen voor het eerst in maanden. Hij had in Brian het bewijs gevonden dat het mogelijk is om anders te zijn, en toch geliefd, nuttig en gelukkig te zijn. Weer een leven veranderd, merkte Camilla op, terwijl ze hen zag vertrekken. Nee, corrigeerde Gregorius, 3 levens veranderd, die van de jongen, die van de moeder die haar zoon zag lachen, en de onze, dat we het voorrecht hadden om dit mee te maken. Het was dit brede perspectief, dit vermogen om connecties en impact te zien, dat Gregorius had ontwikkeld. De man die ooit alleen maar winstkansen zag
zag nu netwerken van menselijke relaties, begrijpend dat elke positieve actie golven creëerde die zich veel verder uitstrekten dan meetbaar was. Die avond, nadat iedereen weg was gegaan, zaten Osorio en Gregorius in het kleine kantoor dat ze hadden ingericht om het project te beheren. Papieren lagen verspreid over de tafel, met plannen voor nieuwe activiteiten, impactrapporten en bedankbriefjes van gezinnen die hadden geprofiteerd. Heb je er spijt van? Vroeg Osorio plotseling. Waarvan? Dat je brein aan mij hebt gegeven. Als je had geweten dat het tot dit alles zou leiden, had je het dan anders gedaan. Gregorius dacht er lang over na. Weet je wat de ironie is? Als ik brein vanaf het begin met goede bedoelingen aan je had gegeven, was dit misschien allemaal niet gebeurd. Ik had me een goede Samaritaan gevoeld, jij had beleefd bedankt, en ik was teruggegaan naar mijn lege leven, denkend dat ik een genereus persoon was. En waarom was het anders? Omdat de vreedheid van de oorspronkelijke intentie me dwong om te confronteren wie ik werkelijk was. Toen ik zag dat mijn graf in iets moois was veranderd, kon ik mijn eigen lelijkheid niet langer negeren. Dat is wat mij van binnen brak, en alleen als je breekt, kun je jezelf op een andere manier herbouwen. Osorio knikte. Dus denk je dat we soms het slechtste in onszelf nodig hebben om het beste in onszelf te ontdekken? Ik denk dat we de waarheid over onszelf nodig hebben, goed of slecht. En de waarheid doet vaak pijn voordat ze bevrijdt. Buiten graasde brein rustig onder de sterren. Zijn ogen konden de schoonheid van de nacht niet zien, maar zijn hele wezen straalde een vrede uit die iedereen die in de buurt kwam raakte. Hij was meer geworden dan een huisdier of zelfs een symbool. Hij was een stille leraar van acceptatie, onvoorwaardelijke liefde en doel. In de jaren die volgden, ontvouwden zich vele andere verhalen in Project Brein. Adolescenten met problemen met de wet van de richting door voor dieren te zorgen. Eenzame ouderen ontdekten een familie in de gemeenschap van vrijwilligers. Mensen met depressie vonden motivatie in de dagelijkse zorg voor de dieren die het project inmiddels huisvesten. Want Brein kreeg in de loop der tijd gezelschap van andere dieren met beperkingen of trauma's. Maar het centrale verhaal bleef altijd hetzelfde en Blind Paard dat twee verloren mannen leerde zien. En Miljonair die ontdekte dat ware rijkdom niet in bankrekeningen zit, maar in oprechte menselijke connecties. En Dakloze die bewees dat waardigheid en doel niet afhangen van een adres of bankrekening. En in het middelpunt van alles, Brein, die zijn gezichtsvermogen nooit terugkreeg, maar die de ogen werd waardoor tientallen mensen leerden de wereld te zien, met meer mededogen, meer hoop, meer liefde. Op een bijzonder heldere ochtend, 5 jaar na die eerste ontmoeting op het braakliggende terrein, kwam Gregorius aan bij het project en vond Osorio naast Brein zitten, gewoon de bewegingen van het leven om hen heen observerend, kinderen die speelden, vrijwilligers die werkten, andere dieren die in het veld graasten. Waar denk je aan? Vroeg Gregorius, naast zijn vriend plaatsnemend. Ik dacht eraan dat het leven grappig is, antwoordde Osorio. Ik verloor alles wat ik belangrijk vond, vrouwzoon, huiswerk. Jij verloor bijna alles omdat je jezelf niet mocht. En uiteindelijk was het een blind paard dat ons leerde zien. En wat zien we nu? Osorio glimlachte en eide Breins nek. We zien dat het hoe donker het pad ook is, altijd mogelijk is om licht te vinden. We zien dat liefde geen reden nodig heeft om te bestaan. We zien dat elk einde een nieuw begin kan zijn, als we bereid zijn om opnieuw te beginnen. En we zien dat, voegde Gregorius eraan toe, de grootste zegeningen soms vermomd zijn als de slechtste bedoelingen. Brein, alsof hij begreep dat ze over hem spraken, stak zijn hoofd naar de twee mannen toe. Zijn lichtloze ogen weerspiegelden alle stille wijsheid die hij in zijn jaren had opgebouwd. Het begrip dat zien niet alleen een functie van de ogen is, maar een vermogen van het hart.
En daar, op dat eenvoudige moment van een willekeurige ochtend, vierden 3 wezens die het leven op verschillende manieren had gekwetst. Stilletjes de belangrijkste ontdekking die iemand kan doen, dat onvoorwaardelijke liefde de kracht heeft om elke situatie, hoe moeilijk ook, te transformeren in een kans op groei, connectie en hoop. Brian kreeg zijn gezichtsvermogen nooit terug. Maar ironisch genoeg was hij het die 2 mannen, één die leefde in de schaduwen van de samenleving, de ander die dacht alles te zien van op zijn ivoren toren, leerde de wereld te zien met echt nieuwe ogen.